Ik wil vandaag even kort wat vertellen over waarom je wel gewoon af kunt vallen zonder uren in de sportschool te staan. Ik merk dat zowel in de sportschool als in de loft heel erg het gevoel heerst dat je heel veel moet trainen om af te vallen. En dat is gewoon niet zo. En dan kunnen we dat nog weer opsplitsen in twee typen mensen. De ene groep zegt, ja, het heeft nu allemaal geen zin, want ik heb toch geen tijd om elke dag te trainen, want ik ben veel te druk en ik pak het op zodra ik meer tijd heb. En de andere groep slaat eigenlijk de andere kant op. Die is er elke dag en die staat veel op de loopband en de crosstrainer en loopt wat rond in de gym. Maar die halen niet het resultaat, wat natuurlijk ook weer heel demotiverend is. Dus voor de eerste groep wil ik eigenlijk gewoon zeggen, ga aan de bak. En voor de tweede groep wil ik zeggen, besteed er wat minder tijd aan in de sportschool en hou liever rekening met wat je eet. Er wordt heel veel, worden er van die percentages geslingerd en de meest gehoorde is 60% is eten en 40% is sporten. Ja, ik ben het daar niet mee eens. Zeker in de beginfase is het helemaal niet 60-40, maar is het misschien wel 80-20. En dan met 80% eten. Want een klein voorbeeldje, als jij een half uur op de crosstrainer staat, dan verbrand je daarmee 300 calorieën, ongeveer. Terwijl als jij twee handjes cashewnoten eet, van ieder 25 gram zo'n beetje, dan zit je ook op 300 calorieën. Het niet eten van die cashewnoten kost nul tijd, kost misschien wel wat weerstand. Terwijl als je naar de sportschool gaat en je gaat op die crosstrainer, dan ben je een half uur kwijt, heb je maar 300 calorieën verbrand. Ga je vervolgens naar huis, denk je misschien wel, oh, ik heb honger, man. Ik heb veel gesport, ik mag misschien wel iets meer eten. Of ik doe zo mijn best de hele week, dat kleine beetje taart kan er wel bij. En dat is dus juist niet zo. Dus het allerbelangrijkste is dat je gaat letten op wat je eet. En daar kun je in eerste instantie de meeste meters mee maken. Hoe kun je dat nou goed doen? Stop met snijden, stop met tussendoortjes. Ga eens goed kijken wat je echt eet. Weeg het misschien eens een keertje af, zodat je eens weet van wat schuif ik nou eigenlijk naar binnen. Waar ik zelf altijd wel enthousiast van word en wat we klanten ook eigenlijk altijd laten doen, is schrijf een keer op wat je allemaal eet. Want dan word je ook altijd wel weer even bewust van wat je naar binnen wil schuiven. Want vaak denk je dan, oh shit, dan moet ik het opschrijven. Laat maar. En dan kun je daar eerst eens mee aan de slag. En dan zijn die eerste stappen al gezet en dan ga je daarna naar de sportschool. Ik zeg dus niet dat sporten niet belangrijk is. Alleen dan zit je meer in het body shape. Als je spiermassa wil opbouwen, ja, dan moet je gewoon sporten. En als je wat strakker wil worden, is dat ook gewoon nodig. Daarbij is sporten ook gewoon heel gezond. Maar het is een fabel dat het geen zin heeft om niet te sporten als je wil afvallen. Of dat je nodig hebt om elke dag te trainen. Eten.